In het tweede deel van deze video gaan we bekijken hoe we eigenlijk met stringify gaan werken. Hiervoor ga ik hier dus stringify.js en ik ga heel rap een object hier aanmaken. En dus als we nu stringify.js gaan doen, dan zien we dat hier object staat. Dus object. Terwijl in de browser is het allemaal mooi dat je dit kan openklappen, maar dus hier, deze objecten zijn dus verborgen. Als we dit willen aanpassen, dan gaan we hier zeggen JSON.stringify en dan doen we hier 0 en 2. En dus die 2 die is de spatie voor indentatie. En die 0 is hetgeen dat hij gaat vervangen. Dus stel nu dat er hier... ja, ergens een 0 object, dan gaat het dit gewoon weglaten. Dus hier gaat dat uiteindelijk alle eigenschappen zijn. Dus dit is de string. Met die JSON stringify kan je dit dus volledig omzetten naar een string. Die dan met indentatie volledig gestructureerd is en ook alle objecten erin verwerkt heeft. Oké, dit was dan voor deze video. Het was vrij kort, maar ik hoop dat het duidelijk was. En die niet, stel gerust nog enkele vragen. En dan zie ik jullie later terug.